Een bijzondere vindst in de Waadzee. Fiskers hebben tussen Vlieland en Kwartmeterszoon 2 zwiere machinegeweren van de boeien op visken. Het gaat om geschut van een Amerikaanse bommenwerper uit de Tweede Wereldoorlog. Ja, we hadden het eerst niet echt door. We haalden de netten boven en toen zat het er in één keer in. Ja, wij zaten ook al te kijken van, oh, wat is dit? We schrokken eerst al even. We dachten, dit moeten we maar even voorzichtig aanpakken, want voor hetzelfde geld is het explosief. Dat komt ook nog wel eens voor. Dat. De fiskers hebben het Kazematten-museum inzijnd, die het wies binnen met deze unieke vindst. Omdat er 2 wapens ook nog in de originele opstelling zitten. Dus wel op zich uniek. Ook de conditie van de wapens is nog heel goed. Er zit nog scherpe .50 munitie zit erin. Patroonaanvoer aan beide kanten laat zien dat daar de scherpe munitie nog in zit. Ook het serienummer is nog goed te lezen. Die nummers die werden door de Amerikanen geregistreerd in rapporten van vermiste vliegtuigen. Net als de nummers van de motoren en die kunnen dienen tot de identificatie van welk toestel was het en wie zaten erin. Wellicht, maar dat zullen we dan moeten uitzoeken, gaat hier een vliegerdrama achter schuil van vermisten, doden. Dat weten we nog niet. Misschien ook voor de nabestaanden eventueel, die er nog binnen. Ja, dat vind ik wel, het is wel wel grappig als dat vangst, ja. De politie had het geschut van de midden ophellen, want het is een illegaal wapen. Justitie moet nou besluiten of het vernietigd wordt of dat het Kazematten-museum het haven maai.